kan je deze video liken met je linkerhand als je rechts bent en met je rechterhand als je links bent. Ik ben bang. Ik zit namelijk in Brookhaven, alleen er is kortsluiting. En op zich is dat niet super eng. Alleen ik heb de hele dag nog niemand gezien, niemand gehoord. En steeds als ik mijn telefoon probeer te pakken, ik heb geen bereik. Het lijkt wel alsof het spel er gewoon mee ophoudt. Oké, weet je... Misschien overdrijf ik. Ik ben gewoon een beetje bang. En de reden daartoe is niet zo vreemd. Je hoort de laatste tijd steeds meer over de agency en hun gemene plannen. Dus steeds als Brookhaven iets anders is, dan maak ik me gewoon een beetje zorgen. Wacht, wat? Wat is daar aan de hand? Oh, ik zie daar denk ik iemand. Wacht, wat is dit? En wacht, hè? Vuur? Momentje, ik heb even een verrekijker nodig. Gelukkig kun je die altijd erbij pakken. Eens even kijken hoor, wat hebben we hier? De span... Oh nee, het lijkt wel alsof deze agency-werknemer er alles aan doet om de spawn te vernietigen. Kijk maar, explosieven. En volgens mij zijn er al een aantal afgegaan aan het vuur en aan de rook te zien. Maar de spawn houdt stand. Oh nee, hier word ik helemaal niet blij van. Goedemiddag baas, ik doe er alles aan om de spawn te vernietigen. Zodat geen enkele speler meer kan terugspawnen. Oh nee, deze agency-werknemer probeert de spawn te vernietigen. Zodat spelers niet meer kunnen terugspawnen. Oh, ik moet hier een stokje voor steken. Of een brandblusser. Hey, agency, je denkt toch niet dat je hiermee wegkomt? Wegwezen, ik accepteer dit niet. Dit is ook mijn Brookhaven. Inderdaad. Politie, hallo? Wat raar, zelfs de politie is er niet. Wacht, wat? Agent, wat is er aan de hand? De agency wil Brookhaven vernietigen. Ik heb het gezien. Snel, roep uw collega's. We moeten hier een stokje voor steken. Het is te laat. Plan Z is begonnen. Plan Z? Wat is dat? Het plan om de spawn te vernietigen, zodat spelers nooit meer terugkomen. Dus het is waar? Oh nee, ik moet een manier vinden. Een manier om dit tegen te gaan. Ik doe het zelf wel. Nee. Nee, Brookhaven is weg. We kunnen niet meer respawnen. Dit is een nachtmerrie. Oh. Het is letterlijk een nachtmerrie. Gelukkig. Ik hoop niet dat de agency echt van plan is om Brookhaven te vernietigen. Al denk ik van wel. Oh, de deur staat open. Wacht, wat? Wat zijn dit? Premium logo's? En wat gebeurt er als ik erop druk dan? Wow, ik wist helemaal niet dat dit huis dat had. Dan heb je een speeltoestel. En als je er dan nog een keer op drukt, heb je mais. En als we dan op de derde drukken, hebben we een jacuzzi met een barbecue. Oh, je kunt er van alles op leggen. En als we op de laatste drukken dan... Ah, dan hebben we die hangmat. Dat is nice. Nooit geweten dat dat daar was. Wist jij van wel? Reageer dan ja. Oh, dat is een mooi huis daar. Zo'n mooi huis. Dat we er even een kijkje gaan nemen. Ik vind het eigenlijk wel jammer dat de helikopter premium is. Dat is de reden dat veel spelers hem niet kunnen gebruiken. Gaan we hier perfect kunnen landen? Oh, volgens mij wel. Kunnen we dan naar binnen? We zijn binnen! Oh nee, ga ik geband worden. Wacht, kon je hier niet door het aquarium heen? Misschien dat het met een matras wel kan. Wat zit er achter het aquarium? We hebben hier een geheime kamer gevonden. Na al die jaren vind ik nog steeds geheime kamers in Brookhaven. Oh, je kon er gewoon via de badkamer naartoe. Ja, dat is wel een stuk makkelijker, hè, Job. Club Brooks is weer open. Ik heb een heel grappig idee. En ja, ik heb dit vaker gedaan. Ik weet het. Maar nog nooit op deze manier. Wij gaan naar de props en we kiezen de wc. En dan zetten wij hier zoveel mogelijk wc's neer. Oh, ik ben gevallen. Is er ook wc-papier? Oh, goed dat je het zegt. Heb ik niet over nagedacht. En dan hier de laatste. Die geluid maakt. Als wij hier zometeen terugkomen, zijn deze hier nog steeds. Maar dan ziet het er heel grappig uit. Een van de plekken waar eigenlijk nooit iemand komt in Brookhaven. Of waar ik zelf eigenlijk nooit ben geweest. Dat is dit. De spa. Of is het een zonnebank? Oh, het is een zonnebank. Ja, ik weet niet waarom ze dit hebben toegevoegd. Ik bedoel, ik vind het niet heel speciaal of zo. Als ik dan mag kiezen, vind ik toch de feestzaal het leukste. En nu moeten we 2 minuten wachten. En waar ook bijna nooit iemand komt, is een speciaal gedeelte van de town hall. Namelijk hier. Paranormal Activity. Dit is een kamer waar gesproken wordt over spoken in Brookhaven. Zo staat er hier op het bord dat in de kamer van de conciërge op school om 6:30 ochtends er een spook is gezien. En dat verklaart ook gelijk dit item hier. Veel mensen kennen het item, maar weten niet wat je ermee kan. Nou, hier kan je dus spoken mee opzoeken. Zoals we dan bijvoorbeeld deze kant op gaan. Wow, hij begint sneller te piepen. Wacht even. Volgens mij, even op deze knop drukken, zit hier iets achter. Wat kan dat zijn? Oh, nee, het is waar. Er is een spook. Bob, ik schrok. En ik liet een scheetje. Ah, Bob. Maar moeten wij deze echt een keer gebruiken? En dan vooral op de plek waar spoken zijn gezien? Reageer dan ja. En nu gaan we naar Club Brooks. Want precies zoals ik zei, de wc's zijn er nog. En nu wil ik iets heel grappigs proberen. Stel voor, ik ga dus nu naar Club Brooks toe hier. Kan ik dan hier door het ruim? Nee, dat kan niet. Daarvoor heb ik dus de slaapzak nodig. Maar wat ik eigenlijk wil proberen, kan ik dan op de wc... Oh. Dit is de beste glitch ever. En ik kan ook gewoon van wc naar wc. Ik heb eigenlijk gewoon mijn mini-obby gemaakt nu. Dit is zo leuk. En suf.
maar vooral leuk. Maar er is nog een plek, waar bijna nooit iemand komt. Daarvoor gaan we eerst langs al deze dure huizen. Want als we dan iets hoger op de berg gaan staan, dan zien we in de verte zonnepanelen. Ja, het is misschien niet heel speciaal, maar het is dus een plek waar bijna nooit iemand komt. Terwijl, er is hier wel een mysterieus huisje. Nou, ik kan je al verklappen, ik ben er vaak binnen geweest. Er is niet echt iets speciaals. Maar ik had het wel gaaf gevonden als je hier bijvoorbeeld naar binnen kon en dat er dan een geheime tunnel naar beneden zou gaan. Want wisten jullie dat er vroeger wel een geheime tunnel in Broekheffen zat? Namelijk bij de waterval waar je doorheen kon lopen. Heel jammer dat ze die niet meer hebben, maar het was er wel. Hé, kijk, een bus. Ah nee, het begint te regenen. Nou ja, gelukkig is er een bus. Wacht op mij! Nee, wacht, nog niet vertrekken! Ah, vele malen beter. Kijk, daar was toen die geheime tunnel. Wacht, waarom zit ik eigenlijk in de bus? Ik heb nog helemaal geen huis gekozen. En als we het hebben over mooie plekjes om te wonen, dan is dit wel echt een fantastische plek. Met een uitzicht over Lake Madison. En oh ja, er zijn mensen die zeggen dat hier nog een geheime kamer zit. En dat je daarvoor hier open moet schrijven. Kijk, nu staat er open op het dak. Nou, dan is de deur open. Maar die was al open. Dan maken we hier ook de geheime kamer open. En dan zouden we, als het goed is, hier nu doorheen moeten kunnen. Ik heb een aantal items om het mee te proberen. Sowieso de slaapzak. Oké, daar gaan we. Oh. Oh nee, maar kijk, er zit dus wel een ruimte achter. Kijk maar. Maar dit werkt dus niet. Oké, dan proberen we het met deze boodschappentas. Heel raar misschien. Oh, huh? Oh, dat komt natuurlijk door de slaapzak. Heel raar misschien, maar er zijn mensen die zeggen dat je hiermee ergens doorheen kunt. Werkt niet. En dan de boodschappenkar. Oh, wat? Wacht, als ik mijn haar nu wegdoe, let op. Dit is wel de beste verstoppen. Ik ben kaal. Dit is wel de beste verstopplek ooit. Kijk, op deze manier kan je niet zien waar ik ben. En kun je dus gewoon andere spelers bespioneren. Bob? Ah, Bob! Ja, ik raad je alleen niet aan om Bob te bespioneren. Maar dan gaan we even snel naar de tafel toe. Drukken we op de knop. Want er zijn ook mensen die mij hebben verteld dat er dus een geheime boodschap is ergens. Dat we daarvoor hier naar beneden moeten. En dan moet je kijken. Dan zouden we achter een van deze schilderijen moeten staan. Hier niet. Misschien achter deze. Hè? Oké, ik denk dat dat niet waar is. Maar er is ook gezegd dat als je 3 keer op deze map drukt, dat je iets ontgrendelt. Dus laten we kijken of het werkt. Wat was dat geluid? Hebben we iets geopend? Bob, wat heb jij gegeten? Tacos! Dacht ik al. Nou ja, geen geheime deur, maar wel een geheime geur. Eentje waar ik liever van wegblijf. Het laatste wat we kunnen proberen is op de computer iets te typen. En als we dan naar het scherm kijken, elke seconde kunnen wij een stukje hoger springen. En ik moet zeggen, we springen eigenlijk al best wel hoog. Alleen het kan beter. De bedoeling is namelijk dat wij aan het einde komen van deze regenboog. Trap. Ik bedoel, is het überhaupt een trap? Oh, oké, we gaan het proberen. 3, 2, 1. Oké. Oké. Dat is best nice. Hé, luister, we komen eigenlijk hoger dan ik dacht. Ik dacht dat we rood echt voorlopig nog niet zouden halen. Oeh, oké, we komen dus tot en met oranje. Maar we gaan alweer door naar geel. En zo moeten we dus proberen om de allerhoogste sprong ter wereld te maken. Er is een winkel. Oh. En daar kan ik 100 jumpkracht halen. Dus nu kan ik nog een heel stuk hoger springen. Abonneer voor meer en adios.